Doing. I'm just a morning sky. Don't make it stink, just give me a drink. Fill up my glass. Fill up my glass. Fill up my glass. God, don't need your advice. Just fill up my glass. Yeah. Why don't you pour me a shot? Pour me a shot. Give me all that you got. Make sure that it's hot. Why don't you pour me a shot? Come on now, come on. Hey, dat is een Leslie box, mij. Skraalbox. Mooi. Mooi nou. Hij wou een goeie björn. Ja. Heel rustig in ieder geval. Een rustige björn, een mooi leuke buurt dit. Goed bezig. Je moet dik parkeren. Dik parkeren.
Hebt u last van vermoeide of zweetvoeten? Of hebt u eelt of ruwe voetzolen? En hoe maakt u uw voeten schoon? Moet u bukken, rekken en strekken? Of komt u niet bij uw voeten? Uw vermoeide voeten er jong uit laten zien is een lastige klus. Maar vanaf nu niet meer. Dankzij Easy Feet van Telcel. Een ware revolutie in comfort. Stelt u zich eens voor, elke dag een voetmassage. Easy Feet heeft meer dan 1000 borstelharen die uw voet